Ja, wat? Nou, ik is Zayden. Ik is van Mosselbaai. Wat kan ik zeggen? Ik heb er nog 24 euro met jaar. Jullie wonen zeker ook om ze te gaan. Het is mistig, bro. Mijn ma en die mansepa heeft onlangs begonnen gaan. Dat komt dus zo dat mijn ma en zijn pa intrekt. En ongelukkig moest ik samen gaan. Maar het komt duidelijk, die man haat mij. Kijk je waar is ze? Die cereals en die ijs. Ze kosten een ijskast of een stoof is. En naam is jou op je. Dan moet je weer daar binnen mijn penis. Waar zijn we? Kijk, kom je. Ik ga zo met elkaar kamer gevonden naar huis, joh. Kom, ik ga zo met elkaar kamer naar huis. Kom. Hoi, ik wil jou sliepen. Kom. Je ziet naar je camera binnen. Dat is mijn kantoor. Als een PlayStation hebt, als iemand joh, ze raakt je met PlayStation. Ze raakt er niks uit aan mij behoort, die brother. Kom! Oké, zo ik moet nog naar die PlayStation raken. Ze mag er niks raken. Kies jouw kamer waar ze eruit gaat. Mogen zien. Oké, is recht. Je wil niet eens maar weten. Ik haat jou. Mijn pa haat jou ook. Staan eens elkaar. Is oké? Rai wat? Ik haat je ook. Als je me kakken met deze blij man. Hoor ze. De enige reden ook om zo te blijven. Ik heb mijn pa gedumpt. Door mijn gericht. Dus altijd gaan ze me slaan. Dat is het maar opgeschikt met een vertraagde mannetje. Is je vertraagde mannetje, Zay? Zay! Wie dan? Hallo, Zay? Zij is je meisje hoe nu hoor ze. Zay? Moet zo hard praten, Zay? Zay, zij biedt er vanavond aan slapen hoor ze. Zodra ze vanavond aan slaap, ik sta op een street op bek mannetje. Ik hoop je rest als je slaapt. Maar dan gaan een meestrip tussen je benen zitten. Ik kan een kussing slopen, Zay. Ja, ik moer ze mijn club aan uiting en bluk ze me komen uiting hoor ze mannetje. Ik zoek je niet bij de fucking huisje, man. Als mij is nou die praten, ik het toch eens je. Mijn hart raakt op knoppen, alle dingen wat ik zie ernaast. Ik kan zien, maak me binnen, laat me voelen en ik wil niet van praat. Mijn hart raakt op knoppen, alle dingen wat ik zie ernaast. Ay, stop pala, oh! Ik kan zien, maak me binnen, laat me voelen en ik moet niet van praat. Nili, hoi waar Nili? Yes, zoek jij Niel. Als je waar man? Niel is je binnen, ik kan hem nou roepen. Niel! Ja, kom. Hij mag nou komen, zei. Als je zal waar hier voor. Als ja, waar toe is jullie reizen? Hoe kom? Nou, ik vraag me niet. Nee, brada, waar hoe zie je af? Waarom is jouw waan tot twee gaan niet? Mijn doet business, bro. Huh? Niet ja. Zij toch alle hoe ding net, zei mannetje. Nee man, ik lijk je beter aan mensen niet man. Ik is ouder als je hoort, zei. Ze moet respect doen aan je elders. Ik heb mijn respect was ik nog mijn skof. Ik lijk je beter aan mensen niet bro. Dat is een normale vraag, hoe bedoelt je dan? Hier is moe. Die stratenmensen. Die klopt beter aan mensen die. De man kan niet samen muizen lopen aan een man top. Ja, want wat zijn nou in gesprek, brother? Hier is de waarheid, dat was alles dubbel. Net aan die pad wat er zo is. Hier. Oh ja, je wil niet wegkomen in die pad. Is hij niet nog te klein om te waren of zulke goed in mee, bro? Je gaat hier bij hem in, bro. Zo is wat? Bij je. Noem je één ding voor mij. Motie-stress. Moties mee, bro. Vrouwmensen stress. Gejaagd-stress, wat nou nog? Schoolstress. En schoolstress. Nou, die punten. Je gaat hier bij je. Ja, sterker dan mijn vriend, jong. Mag dus laag mee, bro? Oh, je hebt met burger gegeten. Nou, dit is Niel. Hij blijft ook geen is bij ons. Nee, wat een burger. Het zijn net zij wie zo honger vaak.
wat een burger zijn mannetje, ik doe dus iets. Zij eet allemaal zo kost of wat moet ik nou eten? Nee meneer, gaan ze verder burger hoor. Ga nog mijn kost eten, dan gaan ze nog doen. Dan gooi ik gewoon. Nee bro, ze gaan alleen doen, want ik eet die hoekosje. Bro, kom eens loop. Weet je wie jongens is, dan niks vat hier niet, ja? Relax bro, kijk TV, wat is jouw probleem? En zijn TV is hier gekomen, hè? En zijn betaal zijn TV-license of en zijn betaal zijn wifi of hier nog iets om TV te kijken. Bro, Zijn. ze gaan aan elkaar zijn met je praten, hè. Ik ga niet aan elkaar lachen met jou niet mee bro. Ik zie jou Ik heb live. me gezegd, ik kom eens in die is. Als die jou is, voor mij Dan is. ik wel blij in die kakplek zijn, ja? Dan moet ik wel blij Dan komt zijn. ze nog met 5 bang waar ik zit. Ze komt vat eerst aan elkaar, dat zijn maar niet. Kijk, ik zal doen wat ik doe man. Ze gaan me niks maken hoor. Oh, dan kan wat is dat? Maar niet zo aanvallen, hè? Kak die. Die mensen moet blij. Lijkt wat oren. Mijn plek. Waar ik moet blij man. Het maakt me koers man. Ook mensen maken me. Oh joh, ja. Laat er eens wat maken. Lijkt je. Zie wat maken man. Je hebt hem niks gemaakt, je gaat me na mijn paas hè. Wat ik kan je aanvang. Maar je zoekt het slaan met je is moest nog gaan. Gaan zien me na. Gaan zien die kak me. Hij moest hem uitgerusteld worden vandaan man. Kleren moest hem een lijn, daar is hem aan mijn lijn vandaan. Ik heb niks gemaakt. Hij slaat me met mijn is. Neil! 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 Kata kau di mana benar sih? Yo Neil met Brazil! Awai Neil! Neil! Yo Neil! Ja, wat is die kop, joh? Ik was hier niet. Ah, troski. Saya maak nu ifas na. Ay, lekker man, lekker. Ay, fuck me bro. Bedoel je nou, fuck me bro? Dat is lekker man. Weet je wat ik kak niet hier aan met die jongen wat die blij? Nee, die bro wat me maakt op onze lijten mee bro, wat aan elkaar zijn, maar je probleem met zin niet. Wie is die bro? Wat gaan hij zo aan? Nee, we onnodig gekakt mee bro man. Ja, maar ons is hij kop nat morgen. Nee, ik wil eens hij man sier maken mee bro man.
Hij moet vertalen voor. Hoor ze. Als je nog van terugtrekken niet. Zij is onze broer. Maar Toys is die van hem. Hij moet vertalen voor, jongen. Maar dat terugtrekken is. Nee man, nee bro. Zij verstaan Hoi, niet zin ik ze. verstaan. Ik verstaan alles, hoor ze. Hallo, zij. Kom, zij. Ik kom niet, zij. Hallo? Wat doe je? Ja, Hoi, wat zeg je aan de boer? zij. Hij weet maar, ze staat met Ja, schat toch ook al die man, Jamal. Ja, wat? Wat doe je? Nee, wat? Wat? Ja, wat zeg je aan, zei? Ja, wat? Wat? Zei man. Hoi. Hoi, ik wat? Hoi, wat doe je? Hoi. De laatste lach je lekkerste. We gaan vandaag eten. Ik heb een plan met jou. Vandaag zien wat doen ik met jou, mannetje. Yes, lief! Als ik goed, ik zie jou. Ja, jammer helaas, maar wat ik zo moest scoren was met jou, mijn broer, man. Ik heb nog net iets moeite. Nee, net van jou, mijn broer. Niet om jammer te zeggen, mijn broer. Ik heb je zeker gemaakt. Ik wil me niet zeggen, jammer, man. Ze hebben die niet uit, die mee, bra, man. We zijn broers, ik, man. Maar denk je aan, man, ook om stress en... Ze weet, denk je, maar goed, man, te veel kwaad en goed, man. Mijn broer, voor een jaar zo, vooral verschonen, mijn broer, man. Wat ze zijn, mijn broer. Als ons broers, gaan ze me kan vergeven, mijn broer. Ja, kwijlapjes. Mijn broer, nee, ik heb geprobeerd dat we iets gemaakt om die... Stap in. Ik ga nou ook bang, mijn broer. Niet stressen. Zo'n vriend, man. Niet om jammer te zien, helaas, man. Gaan opmaken, zien ze. Ja, dat is wel cool, hè. Dat is na. Lekker noedeltje, man. Enjoy hem, hè. Schap.
Juist, Nief was jou right. Wat gaan daar nou, Nief? Wat jou right, my bro? Wat gaan daar nou weer? Ik heb jou gezegd, ze gaan niet aan lucht zijn. Tabo me made vandaag, ze zag, je kunt me geslagen, ze jas. Knuppelen fijn als ik kom in de mas. Ik rijd net te veel, alle draf, no kak. We kunnen me die. Ahoy, my bro. Die man is die man zijn eigen baas. Die man hoeft niemand te verdedigen. Die man zegt ma en pa te verdedigen. Hoe is die man nou? Zus, nou mijn bro. Zij is 6 nou, my bro. Zij kan jou eigen besluiten maken. Dus nou zo het is al goed, man, nou, my bro. Wat een noedels? Ja, zei je weet me wat aan noedels zei. Ik vraag je wat het zijn noedels gegooid zei. Waarom praat Zo zei. Ze weet precies waarvan ik praat zei man. Nee, het lijkt niet klop in die brada. Het is maar een troll hier, man. Je zit iets in noedels gegooid man. Als ik hem zei like vriendelijk was zei. Nee, wat een plan. Nee, jong. Dat moet niet mij beschouwen wel goed. Dat is niet wel weet die boeta. Je moet kijken wat ze praten, bro. Kan doen het hè. Wat als ik iets hoor kom met zei. Dan zeg je duivel om hoor, jong. Waar ik hoor, jong? Waar hoor jou niet aan je? Als stap ze hoor je pad en toch om met iemand vragen met eten met jou, om je ambulance op mensen te bellen, met poezen voor jou te bellen. Ik zal eens dat doen voor jou niet. Wat dan zeg je jou om jou te zeggen? Als ik nu een 1000 rand eten of hoeveel miljoen rand eten op mijn phone, ik zal nog steeds niet zien. Wat wil je niet vrekken? Nee, als maar zo man. Als ik een klaper uit is om mij te Ik weet je ons gezegd niet begint. Ik zoek jou niet man in je huisje. Ze moeten niet mij beschouwen wel goed. Waarvan zijn niet van wie die braden. Het is mijn gezin dat doen zij. Dat is mijn gezin dat doen. Wat zij dat Willems? Waarvan onze weet. Zij was een trend aan de lijn toe zitten. Hier zit daar lopen bro. Je zei wat is. Als ik deel een probleem heeft met bro. Dat weet mij. Ik kan nog bekosten dat mij goed gestield wordt in huisje. Hallo zei. Zit iets aan heel goed gegooid man. Ik weet het niet te doen man hoor. Ik heb niks te doen. Ik praat je hoor zei. Ahoy. Je praat man ik hoor het mee. Yes bro. So you right bro? Shit na magripen yung bro. What time? Ahoy. So magparata siya problema. Ja, wacht me boetsek. Kom, ahoy, was lijn mee bro. Sila tayo yung. Dan moet ik hem vastgeven, dan kom ik er niet op voor. Hoe zien? Spabion. Hoe is het? Pa, hallo? Pa, wat dagen ons praten over die dom? Pa, die klonk net met een aan. Pa, weet ik hem die vindt hij. Maar ja, keer als een mini pakken, hij wil me vernederen en met duigen me goed. Niemand, alle moet gaan, nee, alle moet gaan. Ik wil niks verstaan, ik wil niks horen. Nou, nee, wat van zijn ma, malig lekker, zijn malig lekker niet, hij lekker ook lekker niet, niet man, nee man, nee, alle moet gaan, ik ben hier. Maar, nee, alle moet gaan, nee. Alsjeblieft, hou niet toe, bek, want... Mijn pa, nee man. Jaren. Nou, ik moet aan elkaar staan worden daarom en vernielen worden daarom. Wat zei je voor dit? Ik sla niet aan om. Hij liegt man. Ik gedraai me dan, ik speel een hele mijn place nog goed. Dan... Mijn pa, maar me dan vastgrijpen in je huis man. Nog had ik het om eerste vastgrijpen. Hij had mij eerste vastgrijpen, mijn pa man. Kan je weten wat? Alles is weer mijn gat te krap, mijn gat te vat, nee. Nu kan ze elkaar verkeerd staan om, alsjeblieft. We gaan zien vanavond, dat is recht. Rustig. Ja,
Alam niyo suka ang paso. Saya boleh lalakan tekis. Saya boleh mansin sekan tekis. Pur may. Ba asa to ayos sinas. Yo dus niya yung. Nah ja. Das is rechte pan. Oh, das ist nur lastig maar. Dat is. Hij vrolijk is regie. Hij vrolijk lelijk. Dan moet je oppassen met die lelijke klong ook nog. Mijn god, dit is voor manieren niet. Niet waar, wow. Je gaat tolereren dat die kakkebiering. Heeft ook jou en ook hij vrouw man. Heeft ook ik kan toch. Teddy? Ja man, ik verstaan. Oké, maar steen is lang onder, heeft die is lang onder, alsjeblieft. Dit is eentje, dit is koelank en dit is warm en buiten. Voor dit niet valt dan. Hier kan moest, heb ik gehad man, dan kun je dit met moest marshmallows. Hij wit is. Nee? Oké, Didi. Debbie. Ja, sama natin so. Okay. Who are you? Ga bij close. Fine. Okay, gaan we nog aan Steve, nee? Dus ja, nou oké. Nee. Awal mo voor mij, bakit? Oké. Dus dank je. Shop. Juvenile. Susu aja ya boy sudah kait. Sebab kami itu man. Yo sebab kami kaya kegiatan kita sa tindakan so ni sepati tu. Ya may buro kumami. Nabi sepati tu. May buro laba ka na, dulag ba ka na. Iran so tuwi ribi yawan kong de. Ayaw tapati dibat mayok sam. Away kan teman sam kan. Kenok lo malas sam bagaimana. Wari manapit. Naman kan na klong sa ambang. Oh, diba so guys? Ay man din. May kunoy na fatag manit. Iyan man sa awin nil. Walang ito yung magka. Franklin sa dami bro. Mama, tayo ba kung may lot mo di man? Yala ito yung dami film naman. Vidan. Ay, tayo po. Who's ek fake me bro? Sige, may alang ka. Walang kayo sa diba niyan sa manti. Nani bro, saya office what the fuck? Lu sakit banget sih, Mam. Ikut nawid akan dipakai saya. Saya nil. Saya sweet. Dia kemana? Saya. Dat je kan je niet man. Dit is echt voelen. Kan je niet gaan, die plekken is echt doen niet. Kom maar niet op, maar dit gaat kijken. Dit is staan aan mij. Zij moet spoed kijken wat er op bloed hoort. Zijn we maar goed doen. Ja, zijn we maar goed doen. Ik bibi mo niggas hier, makala fret, enige bisaya ng game wat may masay. Goud in die game man, dit is echt voelen. Kan je, hey wacht klaar jong. En man boso, komt je tanden pas na iets zijn ma. Maar ako po kalinin.
Hoi. Wacht man. Wacht hé. Hoi, die masker. Oké, smoot je man man. Oké. Ito lekker mond op horen zo. Kakpan, zie. Hang niet iemand sofa. Doe, gewoon. Hier laat ik. Nee, ay hoy man. Andiamo via mat. Mas kom sa mi utang. Nee, mi bukan sa di man mas. Sting may boot ka van het bedrijf kom ne. Als je aan bukan zo maak. Dank je vader, hij is weg. Jo, hij man is hier van via. Ik ruik hij man nu. Als je komt sa Ja, wie is de man? Wie is de man alweer terug? Het is goed om jou te zien. Ja, ik ga me nog wel in. Ze kunnen heel van mij. Leo, kom ze alleen dan nou, ze kunnen van jou. Zijn ze dan nou zo zo? Zij zijn zo braaf, ze is lief voor jou. Ik is maar niet moeg, man. Ja, mijn broer, ze is moe gaan rusten, Biki. Ze is school wat dan zo moeg maar. Als ja, guys. Om elkaar van hij maar onkom aan Ricky goed. Is het dan niet zo goed door het zo Ricky of wat? Ik weet niet meer. Nee, maar. Ik heb tegen gewoon nou. Waarvan praat je nou? Zij nu, zij ook dan zo toe is maar helemaal. En zij, daar is dus even daar. Ja, zij, bruin even daar. Hij broek is mijn oma skof nou. Wat oma skof? Dat was kinderen van mij. Pa, is er geluid? Het is me vast met pa. Pa, waar is pa? We gaan niet krijgen. We gaan niet krijgen. Waar je? Is er geluid? Dag. Amazing. We gaan niet krijgen. Waar je? Kruis. How sweet the sound. Waar? Een mooi kring. Normaal. Normaal. Hou je pijpen. Hou je pijpen. For Ian said, I will never fail. I will never fail.
Focus at that shit, so die saus aan die pero. Like yes, wat kan je pull away contigo. Liso vamos meet, e vai nos vida na lufeo. Hij zei nooit voelde als ik rip en hij zei shit zo. Dat is crazy. Ah, ik is aan mijn bruiser. En een coupon. Als een movie. En aan movers, mijn bro, ik heb mijn zieko. Gang, alle nidos, dus pull up in een Vito. Pizzas Nino. Zots op je pizza en een sieve, dus schemo. Cooler as Casey. Nooit ik is famous. Nooit zal ik ooit iets verloren. Away bro, Mia, ik jou met niks meer bro. Wat is die en wat zei je short, bro? Kan ik hier gewoon broodje opzetten vandaag man? Bralletje. Hoe kan man, wat zei je, bro? Nee, ik wil het maar net opzetten man. Ik wil niet uit de houden, dan kom ik weer terug. Ja? Wat je net door de aanloop en weer terug. Als je vannacht. Awal ka sa mga vannacht je WhatsApp. Wat je dan, wat je, bro? Awal na, ik ga net tot die dat vannacht man. Toen is niet zo'n boot op ook. Ze blijft me vannacht net tot dan. Awal, dank je. Als je kakkie, bro. Awal, heel vannacht je biozuur. Wat zei je? Je biozuur awal. Vannacht. Awal is net tot dan. Wat dit lijkt te weer. Ja, maar hier weer bier is gewoon iets maar. Als je het zint, is nu terug. Kous is nu 2 o'clock, hè? 2 o'clock. 2 o'clock is onze tijd gevallen. Kijk, als ik nu ga weer van het uitkom, zien je. Hey! Kom maar van de muur af! Kom maar van de muur af! Wil je niet horen, ja? Als jullie zo van mijn geit te maken. Huh? Dat is zo geit van jullie. Mijn donor, ik denk als die donor staat gelozen, kan je jullie zullen. Hallo? Kakak, boy. Ken je maar niet persoon dat ik kan helpen me, bro, man. Ik kan niet slapen, me, bro. Wat maak je mee? Die kakak loos, ja. Ik kan niet slapen, ja. Ken je maar niet iemand wat weet om kakak loos weg te halen, me, bro. Waar blijft die persoon? Ga die persoon me gaan helpen? Oké. Ik heb hier een nummer, het is goed dringend, me, bro, man. Dank je. Kom. Ik leven, joh.
Juist. Als die boekie van die takkeloos. Oh, oké. Een vriend heeft me naar jou te verwijzen, man. En terug is ik aan mijn Jaap. Ik kan niet slapen, maar het afspraak dat ik mogelijk heb gemaakt. Morgen, alsjeblieft. Ik kan dringen, man. Ik kan dringen. Oké, ik zal morgen afwezen. 800 aan. Dat is een beetje duur, jong. Oké, maar ik wil niet ontslagen van die takkeloos, man. Ik zal morgen daar wezen. Dank je. Ga weg, Satan! Wie rust hier? Ga naar mijn kleine kring. Wie rust hier? Amazing guys! Ga weg! Rebuke you! Ga naar mijn kleine kring. Ga weg! I rebuke you! Ga weg! Amazing guys! Oh Satan! Ga weg! Zoek een meisje! I rebuke you! I was blind and now I see. Papa, zie je me daar gewoon, alsjeblieft. Nog bijna vragen. Wat is daar gewoon aan die? Ja, nog bij 24 jaar, alsjeblieft. Ik zoek het nou dadelijk, alsjeblieft. Ik ben nodig. Als ik stil zit en check, dan something wonder ik hoe was die leven elke plek. Wat ik nou van rap, then I just imagine that you know I take a short left. Zal die mensen mij respect als hulle later naar mij terecht. Nou ik kom doen man, heb my plug, ik kom vragen hoe was dit. Ik weet bij je gaan ons krijg als hulle borrel wekken sput. Van ik weet dat ik er ruk, ja ik naam wat ik druk. Al die fans heb my getrain, hulle weet my dit geluk. Als ik gesput het, maar net met het, ik kom raak julle dit. Ik zit aan my je van Zij, dat is een probleem met mij, zij. Ja, is een probleem. Ja, beter je probleem is je waar, zij. Wat zou je daar maken, zij? Zij, praten ze aan mij zo, zij, manneke. Ja, man. Dan wordt er nou kwijtgeklinkt voor een meisje, zij. Nou, bro, als je een probleem met eigen. Eta, 우리 인사 troviso. Alzaidi. Ja, dat is ik. Dokter Siwe. Dank dokter. De dokter is buiten met het zien, man. Ik word hier bij je. Die me gaan ja. Geen probleem met mijn plan. Ik heb die geld gebruikt. Ja, ik zal het zomaar ook transfer. Ja, right. Transfer goed is geld, ik kan ons verder gaan. Oké, is recht.
Right, dan kon ons begin. Sy sê die ding het druk jou vas. Druk my vas. Ek kan nie asemhaal nie. Ek het 'n kussing op my kop. Okay, sy sê die ding is 'n kussing op jou kop. Ja, dokter. Kan nie laat ek reg slaap op iets nie. Alright. Sy meen die dinge miskien op enige private plekke van jou gevat. Hoe bedoel dokter? Hoe kan ek sê? Maar die ding seksueel oor jou. Wat? Nee. Hy het net 'n kussing op my kop gesit en dan kan ek nie asemhaal nie. Hoe kan jy wat seksueel is? Dis mos 'n snaakse vraag wat dokter my nou vra. Sy sien die goed. Dat het 'n tokkoloot is. Daar wordt het baie seksueel. Sy sien die ding. Hy wil die poot in die water sit. Ek glo dit ook losie, ja. Maar hoe bedoel jy aan dokter nou dat hy wil die boot in die water sit? Sy sien die ding, hy wil kom eet. Sy hom kos eet, vir my eet. Ek het nog nooit gehoor dat losie eet mense nie, jong. Ander eet, niet hy eet nie. Hy wil jou 8 jaar weer. 8 jaar? Ja, die ding wil jou 8 jaar skoon maak. Dokter, ek verstaan nie. Al het wat ek jou kan gee is, mooi sout voor jou dier. Is dit al? 800 rand? Jep, dat is al. Ik heb de andere cliënt te wachten. Ja, ik moet gewoon bij andere cliënt komen. Damn. 800 rand. Dit om te horen, ik moet zoveel met dieren worden. Jep. Maar als ik weer open zit, nog advies zoeken. Ja, wat? Hou advies. Ik zoek je advies. Ja, 800 rand. Toen, een boos. Nog zoveel met wijzen. Yes, Puna. Yes, Pani. Skenokop. Wat gaan nou aan ons? En nou, boys, dit kan nog maar van mij zijn. Ze denken ze aan de boek aan mij. Ze valt zo voor hun zijn, hè? Nee, ouwens, als we ze zo wat kunnen danken. Niet bang, zo wat niet zijn. Ik sta aan je vriend mee, broer. Vriend, ze valt zo dan zijn. Boys, kom niet. Patrick, terug in de schoenen.